In Abbege is vogelgriep Dutsen op een bedrijf met 60.000 lissen. Verslagjouwer Gerrit de Boer, doodstiester in Abbege. Wat is het laatste nieuws? Ja, het laatste nieuws is dat er nu al een paar uren hier een aantal vrachtwagens die dwaanden binnen om de stalteverwarming en daarna wordt er CO2 in de stal ingebracht en worden de 63.000 hin hier worden dan vergast. Dan worden ze morgen in de ring van de dag worden ze ophalen, maar ja, het is een hele vervelende situatie voor de familie en de mensen die en het bedrijf zelf van hun. Bij me is het Benno Brugging van de NVWA, de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. Ja, meneer Brugging, allereerst een heel erg trieste situatie voor de familie. Het is verschrikkelijk voor die familie. Die zien in één keer hun bedrijf voorlopig buiten werking gesteld. Wat doe je hem nou precies? Wat wij doen, wij hebben geconstateerd dat er vogelgriep aanwezig is hier. We weten nog niet of het de agressieve variant is, maar het is ernstig genoeg om te besluiten dat alle dieren op het bedrijf doodgemaakt moeten worden. En daar zijn we nu mee bezig. En wat bestuurt dit eigenlijk voor de omjouwing? Wat voor maatregels gelden er? Normaal zouden we in de 1 kilometer zone rondom het bedrijf zouden we ook pluimveebedrijven de dieren moeten doodmaken. Maar die bedrijven zijn er niet. Er zijn bedrijven buiten de 3 kilometer zone. Dus wat we nu hebben gedaan is een vervoersverbod afgekondigd voor een 10 kilometer gebied rondom dit bedrijf. En daar mag geen pluimvee, geen eieren, geen pluimveemest worden vervoerd. Dus daar ligt de boel ook stil. Heb je enig idee hoe het bij het bedrijf kwam is? Nee, daar zijn we nog mee bezig. We zoeken nog van waar zou het vandaan kunnen komen. Dus daar kan ik niet over speculeren. Ja, datzelfde geldt dus ik voor de kans dat het bij een oorbedrijf nog uitbreekt. Daar durf ik ook niks over te zeggen, maar we houden het wel in de gaten. Maar gelukkig zitten er geen bedrijven te dicht bij dit bedrijf. Maar het is een krut bedrijf. Het is zwaar, het is moeilijk voor het gezin en het is zwaar werk voor ons. Maar we moeten dit gewoon doen, want we willen die ziekte gewoon niet hier in Nederland hebben. Hij is er, maar hij moet zo snel mogelijk weg. Meneer Brugging, dikke dank. Oké. Piet Faber, binnen Plompveehoorder, maar ik lid van de vakgroep Plompvee van LTO Noord. Oranje tongens, je ziet het nu hier rek. En toen hien je nog zag de goede hoop dat we de vogelgriep boeten horen koen. Nou, dat is nog net slag. Ik praat samen met jou verder. Maar we gaan eerst weer naar Abbege, want daar vonden we krijgt Bargemaster Hajo apotheker op die het bezitten bracht had onder het troffen bedrijf. Johan Wietweidig mij de boer praat. Hoe is de familie eronder? Nou, juster hien ze dat officiële bericht kregen van het is mis. En dat jouwt natuurlijk wel emoties. En dat is echt begrijpelijk. Dit is een groot ding voor zijn echtpaar. En ze hien alles vanuit. Mooie, moderne stallen. En dan is het natuurlijk een grote... het is ingreven dan in die leven en in de bedrijfsviering. Maar ik denk dat het dan al wel... Hij zit nou in de aanpak, dus we maken nou verder. En hij weet nou... dat het niet oors kan. En ik vind het echt krachtig. Hij had het zelfs al een jaar in de hand. Hij denkt, ik maak mijn verantwoordelijkheid, die is echt voor mijn hele sector. Dus zo werkt het dan. En dat speelt het dan echt mooi. Ja, Faber, jij het van de morgen wat toch nu doe? Nou, ik weet net dat het geschikt is om op de televisie. Maar ik hier er geen aardigheid in ieder geval. Nee, niks aan. Hier is helemaal niks aan. Ik hier hoop aan dat we het... Beginnen kunnen naar de gevallen die er west weten, maar dit is gewoon een flinke tabekzetter. Heb je enig idee hoe dat er nou in dat bedrijf kwam is? Ja, ik krijg de man van de NVWA, ja, die wilde er ook speculeren, maar Jo de Sennon kunnen wij wel even speculeren. Ik heb begrepen dat het haast wel wist is dat ze het er zelfs net in ronden hebben. Zat Engels net zeggen van most unlikely dat ze het er zelf in ronden hebben. Dus dan liep het voor de hand te lezen dat het virus via de lucht erin gekomen is. En zo'n het waartype wat we hier today hebben, maar mist en een soort vochtdruppeltjes in de lucht, dan kan ik me daar wel wat bij voorstellen. Dat gewoon eigenlijk door de mist verspreid wordt? Dat zou men zo kennen. Ja, ik ben natuurlijk geen viroloog en ik heb maar via een viroloog sprutsen die zei van het bestaat net. Maar ja, dan keek ik zitten van het kan wel weer wezen, maar ik geloofde het dan net wat de man zei. Maar als dat dan zij is, dan is het dus echt net vat te komen? Nou, er is natuurlijk een soort vat te komen in het leven, maar net alles. Nee. En het zou altijd later in de tijd vastgesteld wordt dat het gewoon buiten de schuld om van de hinnenhouder erin komen is, dan vind ik dat een compliment aan de man. Ja. En zijn vrouw uiteraard ik, want ik bedoel die mensen die runnen dat bedrijf daar en dan is het een compliment. Meer als een compliment. Ken je het bedrijf zelfs ook? Net persoonlijk, nee. Nee.
Verleden weken winnen er ook al de wettervogels van. En dat gaat een soort over die wettervogels, die zie ik winnen. In Blauwhuis, nou dat lijkt net 4 van ABG. Is daar een verbond misschien? Nou, van mij al, maar nogmaals, ik ben geen viroloog, maar daarom kan ik het er wel even over hebben. Nee, ik kies iets van, nou, als dan juist ABG en dan denk je van verleden weekend tongen, zitten we nog aan de heen met zo'n mooi kaartje, mooi blauw huis, de meeste derde vogels. Dan denk ik van, nou ja, ze zeggen dan van toeval bestaat niet, maar je het vast met de oren te krijgen. Ja, ja. Nou ben ze dus eigenlijk al dwaande jaren we krijgen met de vrachtwijn en met dromjen. Het dromjen is eigenlijk al uiteindelijk. En hoe nou verder dan, daar in dat bedrijf? Nou, het is natuurlijk eerst de fase van het accepteren van de werkelijkheid van die mensen dat ze het hebben. Dat is natuurlijk al een klusje op zich. Dan begint krijg het burgemeester apotheker zei, dan moet je echt aan de bak, want dan moeten die moeten eerst met z'n dieren. En dat ben ik net samen met dus daar moet je maar aan de gang. Dan heb je het hele circus eromheen van de afvoer van die dieren heen. Dan krijg je het hele circus van dat die staan skiën moeten. Die moet dan ontsmetten worden. En dan daarna is er een mogelijkheid om zo'n bedrijf weer op te starten. Maar ja, het is een hinnenbedrijf. En hen die komen normaal op zo'n bedrijf wat ze Santje en 18 weken leeftijd hebben. En die hen ben ik net samen voorradig. Hè. Dat is net een BM wat wij hen plukken kennen. Dus dat met daar ik via planningsmaatregelen van de leveranciers een hele druk om weer op gang te komen in ieder geval. En al die tijd heb je geen geld in de kassa. Hè? Nee, er zijn al je hele praktische dingen. Ze binnen al uit eindzet. Eigenlijk kreeg je dan als plomveehouder maar heel kwaad de tijd om het te verwerken, liek het meer. Of? Net, die krijg je net. Nee, net. Ik denk van net. Ik wil je komen in machine te lanen en je hebt dat maar te ondergaan en te accepteren. En het is dus wel. Ik heb in het verleden ben ik wel eens bij Rommingen een beetje op achtergrond daar wel eens wat bij betrokken geweest. Ik ben die inhouder. En er is wel heel iets vanuit de NVWA meer eeg voor de eigenaar van het bedrijf. Ja, want is er een vangnet? Hoe bedoel je? Wat voor vangnet? Die mensen kunnen nog heel lang hun bedrijf net verder gaan. Is er een vangnet voor? Financieel. Nou, in Nederland hebben wij het Diergezondheidsfonds. Dat is een convenant tussen de hinnensector en de oerhiet. Daar zitten 30 miljoen van de hinnenhouders in en daar wordt de directe skeer uitbetalen. En de directe skeer, dat is dus de kosten van het romjen en de kosten van de hinnen. Ja. Maar daarna, dan hebben wij het maar de oerhiet als sector ik vaak overhand. Dan zei de oerhiet, dat is gevallenschade. En gevallenschade, daar bedenken we niks voor in dit deel van de wereld. Want dan zeggen we het is staatssteun. En als je in Brussel staatssteun zegt, dan wordt het helemaal gek. En dan komt het net goed. Maar wat betekent het nog voor de orenplompveehouders? Ben er extra maatregels weer? Nou, extra maatregels binnen natuurlijk in het 10 kilometer gebied zat in een reportage te zien wie. En vierde binnen maatregels die binnen wat op langere termijn. Dat houdt in dat wij dat Diergezondheidsfonds weer omvullen met de machinaal. En dan krijgen we een dikke rekken krijgen we er al je van. Ja. En vierde is het natuurlijk ook zo belangrijk dat hinnenhouders, met name in die gebieden met een soort derde vogels vonden in de natuur, dat die er alles aan doen om het net in hun bedrijf te krijgen. Ja, altijd scherp blijven dus. Ja, meer scherp zoeken ze. Meer als meer scherp moet je wezen, want een lied kakje, dat ren je natuurlijk samen naar binnen als je er net op verdacht bent. Hè? Nee. Dank u wel. Graag gedaan.